Op 4 mei van het Dierwaard ONS kampioen en promoveren naar de topklasse. Het verhaal wie doet duidelijk. Geen budget, dus er moet op alternatieve wijze zocht worden naar versterkings. Na een weekend gaat de competitie los en is de vraag of de ONS erin slagen is om een goede topklasse weerdige selectie onder start te krijgen. De eerste reactie we hier van, nou, er moeten wel wat jongens bij. Als het heel realistisch zo nijtocht, dan is het wel van. Het is heel lastig financieel jongen en qua gebieden die zitten om echt versterkingen te helpen. Dat is er in de buurt net. Dus dan haast 2 keuzes, haast of de kiest iemand van heel 4 helpen voor heel veel yield. Nou, dat is net lukt. Ik financieel jongen net. Dus ja, de eindstand is dat we gewoon talentvolle jongens helpen uit de regio. En dat is voor dit moment is dit team wat we nu hebben het maximaal haalbare. ONS is er op het laatste moment nog niet slagen om een bijzondere speler binnen te halen. Het is de Deen Kasper Kolert, die het in Huitelaan in de 2e divisie spelen en een versterking op het middenveld is. My main goal to achieve is to have a good experience and do my best here and prove myself. It's it's a hard competition and I want to prove myself as much as I can and prove myself to the team and to everybody. Andere spelers die nee binnenkomen uit de regio en binnen jonge talenten. Ook de trainer is nee, Bert Hollander. Hij wordt hopend door assistent Leo de Wacht en Sander van der Heijden, die een dubbelfunctie had als speler-trainer. Het is wel eens lastig hoor. Het is niet altijd even makkelijk, maar vooral als het is vooral lastig op trainen op het moment dat je aanwijzingen geeft terwijl je zelf ook aan het trainen bent. En het is lastig als je in het veld staat in wedstrijden en de ene helft gaat heel goed en de andere helft gaat heel slecht. En dat is wel lastig. Na een weekend trappen de ONS Azië Skeveringen en op voorhand is al wist dat het een dreegseizoen worden zal voor de Snitsers. Mooi een al betal dat een mengsel is van routine en jong talent. Nou, we hebben een collectief, dat is het sterke punt van ONS. ONS heeft een hecht team, daar ben ik een soort jongens van vorig seizoen die daarbij waren, kampioen worden. Ik op basis van dat gegeven, dat ze maar de hele ploeg dat bereikt hebben. Nou, en dat is uw sterke punt. En als we dat nou dit seizoen doorzetten en we dwalen te voetballen, dus we gaan voetballen, we gaan druk zetten. Nou, we gaan dus net verschuilen, dan moet het wel kennen. Het is in potentie een hele leuke groep. Het zijn allemaal jongens uit de regio en met veel talent, dus de potentie is gewoon heel groot. En dat is leuk om mee te werken. Alleen ja, het is niet zo dat iedereen nou al een niveau heeft van topklasse middenmoot. Zo simpel is het ook. Daar moet je heel realistisch in zijn. Dat geeft niks, dat zijn gewoon feiten. Alleen daar zijn we wel mee bezig. We moeten steeds beter worden. Alleen dat moet geen 2 jaar duren, want dan is het te laat. Op dit stuit is er een gal van blessures bij ONS en dat kan de start in de topklasse wel eens negatief beïnvloeden. Wils het goed begin zo wichtig is om vertrouwen te krijgen. In de oefenwedstrijd sneun wie het net al te best wat ONS liet, al waard er dan wel met 2-0 won van eerste klasse DTS uit Ede. Als deze wedstrijd een voorbode van de competitie is, dan lijkt het erop dat de Snitsers op het topvlees rennen moeten om topklasse te blijven. Kijk, het zijn hele simpele feiten. Hier wonen minder mensen in Friesland, er is minder geld, er is dus minder talent. En wij doen het met een prima budget, met jongens uit de regio, met jeugd en ook nog eigen jeugd. Nou, en daar gaan we het best van maken. En dat wil niet zeggen dat we degraderen, alleen het zal niet, wij zullen geen wedstrijden met 3 vingers in je neus en 5 in je kont en alles. Nee, dat wordt gewoon keihard knokken. Alleen het geeft niks, het is alleen maar mooi.